eens even wat pakken. Nou kijk, dit is een hele bekende, dat is Sneeuwwitje. En dat is een typisch binnenwietje. Dan hebben we bijvoorbeeld op dit moment de PP van buiten. Nou ja, je ziet bijna geen verschil, maar het is een wietje dat buiten heeft gegroeid onder de zon. Nou, een voorbeeld van een stukje hashish, het meest bekende voor de wat oudere kijkers onder ons, is een stukje Libanon. De gele Libanon in dit geval. Vroeger had je ook nog rode Libanon. En we hebben natuurlijk ook Marokkaanse. Dit is een stukje Marok. En ja, dit zijn buitenlandse producten. Die worden het land binnengesmokkeld. Die 500 gram die je in huis mag hebben, dat geldt alleen de wiet en de hars, dus niet de joints en de hashcake en dat soort dingen? Er zit alles bij in. Dus wij hebben hier een computersysteem en er zit 0,3 gram in een jointje. Er zit een bepaalde hoeveelheid in de cake, we hebben bepaalde hoeveelheden in de bakjes. En tot op 10e gram nauwkeurig houdt het computersysteem bij hoeveel voorraad we hebben. En dat is, nou ja, laten we zeggen 480,3 gram. En zodra je bij een aanvulling over die hoeveelheid heen zou komen, dan geeft hij een signaal. De achterdeur, de symbolische achterdeur, het zal hier wel via de voordeur gaan. Je hebt vaste contacten. Hoe gaat dat? Het enige wat ik erover kan melden is dat wij dat al jaren op dezelfde manier doen. En proberen te werken met jongens die verder geen banden hebben met wat ze criminele organisaties noemen. Wij noemen dat autonome kwekers. Dus mensen die onafhankelijk van wie dan ook hun dingetje doen. En ja, het blijft natuurlijk verboden wat ze doen. Vandaar dat we daar heel sumier in zijn in onze toelichting.